Heerenveen wint de Frieske derby. En dan toch maar weer eens blikken dat een goede keeper toch echt het verschil maatje kan. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Er is vuurwerk. Ja. Vuurwerk op het veld, daar bij de campus-supporters. Alle vuurwerk nou op het veld. Ze zullen net naar u luisteren, maar ik zou zeggen, jongens, houden op. Potverdikke me op. Is dit geen boetespel? Is dit geen boetespel? Jacobs! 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 Ja! Jacobs scoort! Ja! McIntosh het voor. Oh, jongen toch, Jamie Jacobs. Hoeft hem er maar niet te pissen, man. Ja, doelpunt! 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 Amin Sarr, wat een raar doelpunt! En dan zit Virginia mis. Doelpunt! Nee, Heerenveen, nee! Van de toelieden helft op McIntosh. Goeie genade, zees. Dan is het nog net oer, ja, want dan komt het scoort en dan zit hij wel, dan zit hij wel. Tahiri! Oh, Sarr! Zit hij van Hooydonk nou in de 16 meter? Dit voor eigen succes! Ulrike is dan het schot, de Caramelage. Noppertje. Ja, en de heren zitten er weer klaar voor. Geert van Tuin, Roelof de Vries en Andor Faber. Is die stem weer waarom? Ik heb die stem weer een beetje waarom, jongens. Oh, dat moest van 4 komen. Ja, ik wie gelijk naar Ouwerin moest ik de interviews Ja, van. dat zie je steeds wat. Ik wie wat hees. Zie je wat heers. Ja, maar ben je hem al een beetje bekwaam, jongens? Zeker. Ja, zeker. Ja? Ja. Mooie derby-tijd gewoon. Ja, toch? Ja. En Tahiri, de matchwinner, de man scoort nooit. Alleen als in Cambuur. Ja, vorige de 3-3-wedstrijd, de laatste. Heerenveen Cambuur scoorde hij de 1-0, hè? Wie het de eerste leuk. Ja, en nou wie die de grote man. Mooi fansje eigenlijk, toch? Hij wie in het interview bij Dijk, wie die leuk, hoe Friese taal en zo. Dat hij de volgende keer het interview Friese van woord, zulke dingen. En dat is gewoon leuk jonkje. Ja, nee, maar goed. En Geert, ja, nog even waarom op de Frieske derby. Ja. Want wat als? Ja, die keeper hem pakt. Ja, of Nee, Jamie Jacobs. eerst Jamie Jacobs scoort en de keeper hem pakt. Dan wint Cambuur. Dan wint Cambuur. Ja. Jongens, even een paar stellingen. Laat ik met Roelof beginnen. Heerenveen is de dik verzinnen winnaar van de Frieske derby. Ja. Andor. Cambuur maakt in de winter een nieuwe doelman helje. Nee. We hebben naar Roelof. Zo. Heerenveen leidt op koers voor Europees voetbal. Nee. Geert. Cambuur degradeert. Nee. Andor. Nederland wordt wereldkampioen. Nee. En Geert. Andries Noppert zit in Senegal op een goal bij Oranje. Ja, waar hoors. Waar oors? Ik heb het net horen. Nee jongens, nou eerst nog even over de Frieske derby. Want Roelof, wat voest je van Cambuur? Ja, ik vond het Cambuur echt heel min. Min. Ja, echt heel min. Net gewoon min, maar echt heel min. Nee, ik vond Bangura goed. Dan willen we beginnen met de lichtpuntjes. Net van de water, maar Bangura. Bangura vond ik echt goed. Dat bloedt een beest, wist wel. Die bloedgeen, die rekkert ik echt bij die farm, vind ik laatst iets. Maar wat voest je zo min onder het spel van Cambuur? Ik vond Van de Water, die had gewoon doorsnoms gescoord, nevens mij. Remco Balkje vervangen is nog minder. Kin haast net, denk je dan. Maar Cambuur creëert helemaal niks. Creëert niks. En ik vind, Cambuur had een best wel goed middenveld. Is prima. Mangura is goed, ik vind Bergsma goed. En de rest vind ik best wel matig. De keeper heeft en hoe dat ik dan een ingewikkeld geval. Maar Het is wel duidelijk zijn dat het alleen nog hoe de laatste wedstrijd had. Want in de wedstrijd daarvoor creëerde Cambuur meer als genoeg kansen. Juster had ze inderdaad net een hoop creëerd. Nou ja, en Maar dat vind ik Juster- dus extra verrekt jammer. Dat ze dus, wat is het probleem bij Cambuur? Het kansen creëren is nou intussen een probleem. Dat wie net zo'n Nee, zeer dat is probleem. geen probleem. Want je Feyenoord creëerde Cambuur genoeg kansen. Ja, Je NEC creëerde ja. Cambuur genoeg kansen. Maar het probleem is doelpunten. Ja. Dus om doelpunten maak je maar je kansen creëren. Dat dient ze wel. Maar en als je geen doelpunten maakt, waarom switch je dan van 4-3-3 naar 4-3-2? Is de kans op meer kansen krijgen en doelpunten maken dan groter worden? Ja, denk ik net. Het probleem wie je net verdedigen, het probleem wie je onvallend. De hele onval rendeert net. En dan kun je de switchen van een verdedigend systeem. Ja, ik snap het net. Ik zie dat net niet. Dus Cambuur zit prima, zit echt wel voetbal in. Behalve de voorhoede op het moment. En dan switch je naar je verdedigend systeem. Ja, Maar dus goed, dat de echt, eindconclusie, dat de het eindconclusie ik kom aan bij de waarom. Maar de eindconclusie, Roelof, is eigenlijk van dat voest Cambuur heel erg min. tweede helft vond ik ze heel erg min. De eerste helft vond ik ze, zullen we het nemen, redelijk. Oh. En- Oké, dan begint nou bij de nuance. Maar goed, Geert, do heeft naar Oudoen Pascal Bosgaard interviewd. Ja. Laten we even jaren en let dan vooral even op die eerste vraag. Pascal Bosgaard, je krijgt te weinig hier, hè?
Vind ik wel, ja. Hoeveel krijg je te weinig, denk je? Nou ja, het liefst wil ik hier 3 punten natuurlijk meenemen. Maar als je ziet dat de eerste helft nog een kans krijgt op 2-0. En in de tweede helft, diep in de tweede helft, nog eigenlijk een kans op 2-2. Dan zou je met een gelijkspel tevreden kunnen zijn. Maar ik vind dat we eigenlijk wel de overwinning hadden verdiend. Ja, nog even op die eerste vraag, Geert. Want Doof viest eigenlijk dat Cambuur meer verdienen hier. Ja, vind ik wel, ja. En waarom dan? Nou ja, op basis Want het van... wie heel min jij kreeg van Roelof. Heel min, zei Roelof, hè? Ja, heel min. Nee, ik vond daar kink ik wel wat hoe zeggen. Maar waarom had ik vond dat ze eigenlijk meer verzinnen hier, dat is op basis van het feit dat Jamie Jacobs de 2-0 match hadden hier. Dat weer een prima onval en die weer de pankleerlijn terug Calvin McIntosh. Als die keeper de fout net maakt en dat kiest net zijn voetbal hier. Dan kun je nog zo goed wezen, maar dat een keeper zo'n fout maakt, ja, dan geeft de bietenbult op. Dus ja, als het dan wordt dat hij dat net in hier. Dus dan zeg ik van, dan hier een gelijkspel gelijk omdat Heerenveen toch echt net zo volle creëren, volgens mij. Wel binnen nog net zo volle kansen geweest. Nou, eerst hij had eigenlijk heel doneerd. Nee. Maar ja, dan komt dus die fout van Virginia. Ja. En laten we even... Het is een dodelijke fout, hè? Op dat dodelijke moment. fout, Ja. Want in de plaats man- van 2-0 is het 1-1. Absoluut. En oud-doelman Harm Seinstra, Tjinwurg, keeper-analyst, die hing het nou aan de lijn. Dag Harm. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, die eerste goal, Geert had het er al over. Is dat nou een 100% blunder? Nou, blunder. Ik zoek meer echt wel een dikke fout nemen. Dat is hetzelfde, toch, Harm? Nou, ja, ik hou net zo van het blunder. Maar volgens mij omdat het een soort kettingreactie in werking zet. Virginia schat in, denk ik, dat er bij die bal kan. Dus hij coacht, hij roept iets. Daardoor houdt McIntosh in. En kan Sar ervan profiteren. Dus ja, in die zin is het wel echt een inschattingsfout. Omdat hij dus net genoeg rekening houden met inkomende spelers van Heerenveen. En ik voel zijn positie, zijn startpositie, waar hij dus bij komt, ik wel redelijk behoudend. Dus het verraste mij wel dat hij wil komen op die bal, zeg maar. Ja, want zelf, naar Ouderin, wie hij natuurlijk ook in de mixzone. En zelf zei er, ja, hij voelt het eigenlijk net echt een flater. Ja, dit is een foutje en dat kan gebeuren. Dat is eigenlijk zijn reactie. Ja, dat voelt mij ook wel op. Voel ik wel opvallend, inderdaad. Ik zou toch wel als fout typeren. Omdat, zeker met het gevolg. Hè, als je met die bal oerkopt, ja, dan is het gevolg minder grut. En dan is er net zo volle aan de hand. Maar dit is gewoon een doelpunt, inderdaad, wat de wedstrijd deels kantelt. Dus ja, ik vond het verrassend dat hij op die bal wil komen. Want als ik gewoon seks just van wat kan er gebeuren, zeg maar. Wie een facet. McIntosh kan die bal onvallen. Houdt zich nou in. De speler, nou in dit geval Sar, kon eigenlijk alleen maar die bal verlengen. En hij kon net heel erg volle sturen, links, rechts. Hij kon die bal net volle meer snelheid mee aan. Ja, dan kiest hij afvragen, wat is de meerwaarde om überhaupt te willen komen? Kiest ik een stapje achteruit, dan rustig afwassen wat er gebeurt. En dan op anticiperen. Ja, hier een heel eenvoudig vangbaltje vorm worden waarschijnlijk. Ja, of dan hier een ket tipt. Of maar dan, ja, ik denk wel dat hij de situatie van zichzelf dan wat makkelijker hier maakt. Ja, want Geerto heeft naar Ouderin heeft dan natuurlijk Calvin McIntosh interviewd. Ja. En die wie eigenlijk Bikkelhut. Ja, wie Bikkelhut. Hij roept los of iets. Nou ja, Harm zei het, hij coacht. Hij coacht inderdaad, bal is van mij. Zullen we even jaren naar McIntosh? Ja. Eerst even jaren. Ja, hoe die 2 doelpunten vallen is veel te makkelijk. Ja, nou ja, laten we eens naar het eerste doelpunt kijken. Het eerste tegendoelpunt. Ja, die keeper, het is toch een bal voor de keeper. Die moet hem gewoon hebben. Hij kopt boven de keeper uit. Ja, ik hoorde hem, dus ik hou mijn hoofd in. Maar hij riep los? Ja, misschien als hij blijft staan, dan kan hij hem gewoon opvangen. Maar ja, kijk, het is heel vervelend, maar het is wel de harde waarheid nu. Ja, dat zou je Calvin McIntosh. Ja, de hudde weer niet. Hij loopt de kop in. Ja. Omdat die keeper zou, die hebben hem wel. Ja. Maar weer een ketsen hij komt net boven de keeper uit, hè. Hij komt er va. Omdat die afstand dus eigenlijk te grut is van Virginia, komt het er va. Ja. En dan ben je gewoon kansloos als keeper. Ja, en dan die tweede goal, de 2-1 van Anes Tahiri. Wie dat echt een fout dan, Harm? Ja, dat vond ik iets minder verwijtbaar. Die bal vond ik nog wel echt heel lastig voor de keeper. En er gaan meerdere dingen fout, ik weet in die keten. Ik wil volgens mij wie Paulussen, als ik het goed herinner, die eigenlijk zich vrij makkelijk liet uitkappen. En die springt op, draait zich fjot. Maar goed, echt even naar de keeper. Ja, daar staan meerdere spelers eigenlijk in de baan van het schot. Volgens mij zit er de bal vertrekken en daarna want er weer best wel een mooi filmpje op het Twitter van Heerenveen. Dat is bijna in een rechterlijn stiest bij Virginia achter de goal.
Ja, hij shut hem denk ik even vertrekken en daarna shut hem net meer. Dus hij gaat voor de kant uit, maar qua hichte, snelheid, diepte, ja, doet er eigenlijk zijn gak. Omdat hij gewoon die bal kwijt is. En Van Hooijdonk bukt nog op het allerlaatste moment. Ja, en hij zit ket te heeg met zijn handen en die bal die verdwijnt eronder tro. Dus deze situatie vond ik wel echt, sowieso echt omdat het een reactieve situatie is. En werd er bij de vorige situatie echt proactief iets wilde dan en dat verkeerd inschat. Ja, best reactief, soms als keeper gewoon echt in het nadeel. En dat vond ik in deze situatie. Dus deze vond ik een stuk minder verwijtbaar. Ja, nou, er zijn wel wat verzachtende omstandigheden, maar het zeggen wel wat knullig uit. Is net Geert? Ja, maar ik ben bij Harmies. Ik heb hem waarom Sjoen. Ik denk, ja, hij hem kwijt. Ja. Hij is hem kwijt. Om Wim de Rond te citeren, zo duik ik in het zwembad. Ja, maar dat is typisch Arjen de Boer. Daar heeft het wel zo geert dat die plaatsjes draait in het weekend. Daar zit hij wel eens in deze studio jochjes te lezen. Dat doet toch van een apparaat wat er staat. Ja. Stel, daar staan 3 of 4 meestal voor. En op het laatste moment doe ik die voort. Nou, dan is ik Arjen de Boer de triekwie. Dus ja, ik vind het, dan is het lieke goed geen fout van die. Het is nou lieke goed geen fout van Virginia. Nee, daar mag je gewoon op anticiperen, jongens. Ja. Oh ja, Ja, daar mag je ook gewoon echt op anticiperen. Dat wil ik Wat is een andere keeper, hè? Ja, Robocop. Maar Geert is maar zijn strings, ik ben het maar zijn strings, hij is maar zijn strings donet dus. Nou ja, ik vind wel dat de verzachte omstandigheden winnen. Want er zijn heel soort spelers ervoor. Ja. Maar ketser. Maar ja, ik vind de bal die verdwijnt onder zijn lichaam terug. Ik vind een goede keeper. Ik denk, ja, een goede keeper heeft die bal. Let ik het zo zeggen? Andries Noppert hier hem hoorn. En dat brengt mij bij Andries Noppert. Want Andries hier toch een prachtige redding nog in die absolute slotfase. Ja, zeker. Hele mooie redding. Die denk misschien nog wel iets moeilijker wie dan dat het eruit zegt. Aan de andere kant wie het ik wil een beetje zo. Altijd precies deze bal net hier. Ja, dan hier we mij zijn hand zijn. Nou, ongelooflijk dat deze bal heen kan. Dus het is volgens mij wie die Harm er überhaupt net ingong. Volgens mij wie die op een lotte of misschien echt zelfs wel oergong. Hij wie dat denk ik net ingong. Nou, volgens ESPN wel, die hier een camera achter de goal en die zijn al even van hij wie er echt in vliegen. Ja? Oh, ik heb het idee van net. Maar hij pakt hem knap. Boeien. Ja, hij hier boeit. Ja. En dat kan hij heel goed. Dat doet hij heel goed. Ik vind sowieso dat hij liet keeper er soms heel makkelijk uitzien. Maar dat zit hem gewoon in een bepaalde zaak die hij bijna altijd heel goed op orde had. En namelijk dat is zijn uitgangspositie. Die is heel vaak heel goed en heel logisch. Dus hij stiert nou net te 4 vooruit, waardoor hij dus verslagen kon werden. Trots van een boogbal, want die weer van richting verloren. En zijn uitgangshouding. Dus ja, hij zit bijna altijd op het juiste moment goed klaar om in actie te komen. Maar hij hier net klem, hè? Hij hier net klem. Hij wie dus zag goed, Harm, dat het logisch is dat hij Margit naar het WK, vraagteken. Ja, ik vind het net onlogisch. Ik ben wel heel benieuwd naar zijn rol, inderdaad. Wordt dat die specialistenrol als een penalty-stopper? Of wordt hij concurrerend zeg maar, voor een plek onder de lat? Daar heb ik nog net zo'n heel goed beeld bij. Hij is die enige in vorm. Nou ja, dat zoek ik wel te betwisten. Maar Mark ik citeer Van Gaal slechts, hè? Ja, zeker. En de vorm van Sillerson, ja, volgens mij is die net zo slecht dat hij schetst wordt. Dus mijn verbazing is daar met name wel heel groot hoe dat die twee er net bij zitten. Als je gewoon naar de laatste 4, 6 interlandperiodes is maar, dan zitten die twee er standaard bij. En nu binnen eigenlijk de 2 aanvallers. Maar ja, echt fantastisch voor Noppert, voor Heerenveen, maar met name voor hem als keeper. Om erbij te zetten. Ja, even een beetje de euforie-temper, jongens. Want hij maakt echt een flater in Juster. Hij kwam te 4 uit de goal. Ulrike is omspiel hem. En nou ja, als je door doorzen om de score... Volgens mij hier hij dat toen ook. Die scared hem beeld toe. Maar daar ziet hij mis, toch Harm? Ja, daar ziet hij mis. Daar schatte hij de diepte net en of de snelheid van Ulrike is. Net goed genoeg in. Nee. Dat wat je bij mensen maar ja, dat is dan misschien even de mazzel van de keeper in vorm. Hij komt er maar bij. Ja, nou, ik stelde niet, kijk, de vraag aan Geert. Ik stel de vraag aan Dij als keeper-analyst. Stiet Andries Noppert, Tjin, Senegal op doel? Nee, dat verwacht ik net. Ik vind het fantastisch dat er mij is. Ik ben heel benieuwd naar zijn rol, maar ik verwacht net dat er eerste keeper wordt. Waar wordt dat dan? Ja. Waar dan? Bijlo? Ja, dan denk ik nou wel, als ik nou even naar de samenstelling surf van die keepers, zeg maar. Dan denk ik Bijlo, eerste keeper, Pasveer als solide, ervaren keeper erachter. En ervaring is een breed begrip, want dat had met 2 interlands. En Noppert wellicht als specialist, mij.
Ja, nou, ik ben heel benieuwd. Na je weekend, dan... over een weekend, dan speelt het Nederland in Senegal. Hey Harm, hartstikke bedankt. Dat is even in de podcast komen woerdest. Graag gedaan, succes. Oké, dankjewel. Hoi. Jongens, even weer waarom naar de derby. Want Roelof, waarom hier Heerenveen moeite met Cambuur in de eerste helft? Wat Cambuur wel goed steen hier is dat die crossbal van Cambuur van achteruit naar voren, waarbij Tom Boeren dan weer omzakken. Die spelen als een soort van zien als een beetje zegt hoe die soms weer omzakken. Dan zakken die weer om. Dan komt Jacobs er in. En daar hier vindt heel veel moeite mee. Die kopduels die Woenboeren vaak, die nam ze om en dan komt Jacobs er in. En zo creëren ze net heel veel eigenlijk in kansen op 2 nee. 200% kansen. 200% kansen, ja. Ja, dus daar hier Heerenveen moeite mee. En Heerenveen weer zelf onder de bal net sterker nog, creëren net genoeg. Zien wel een veel toewicht, zien meer balbezit. Maar Cambuur loerde echt op de counter en dan wonen ze met de snelheid, met Van der Water, die dus rap is, hoe wat minder rappe Bogniewicz en Van Beek. Ja. Dat wie eigenlijk, je hoeft geen raket geleerd te wezen omdat na 4 minuten al te achterheljen. Nee. En dat die Cambuur goed, want daar leiden ze dus ook die kwetsbaarheden bleed. Dat zeggen we bij de 1-0 van Jacobs. Daar hebben ze goed van profiteren. En Heerenveen had dat op een gegeven moment, gaan ze dat wel inschuwen. Wedrooien, denk ik, zo'n wedstrijd kruis in de tweede helft. Ja, en toen, daar kom ik op. Zo, ik voel Cambuur heel min. Maar ik voel Heerenveen ik min. Die voetbal denk ik net goed. Dat kan de tweede helft kan er wel wat beter in toe creëren, zie ik wat kansen. Daarom snap ik wat Geert zei, van je hier meer verzinnen. Ja, dat vind ik dus absoluut net. Want op basis van hier kan je dan meer verzinnen. Ja, op basis van dat. Ja, en als die erbij ingaan en die keeper maken die fout net, dan komt er een gelijk spul. Ja, minimaal een gelijk op voor Cambuur. Ja, dat is toch meer dan 2 kansen. Het gaat toch om het veel doorweeg. Het gaat erom wat Heerenveen gecreëerd had. Ja, maar dat die en dat is spelen min. Maar had die grote kansen gecreëerd? Wel nee. Tweede helft wel. In vooral in de eindfase. En, maar dan komt er wat druk. Ik heb die moment gewoon dat ik dacht, Cambuur gaat het winnen. En ik heb eigenlijk die moment dacht van, Heerenveen gaat het net winnen. Nee, maar dan kist in mijn verslag ik nou illustreren dat ik zei van, daar hing het een doelpunt in de lucht. In die eerste een doelpunt van Heerenveen. Ja. Dit zit er rond te komen. De druk werd te heeg. Er komt te volle druk op die verdediging. Ze konden er net wel lekker uitkomen. En als er één ploeg wie om verzinnen te winnen, dan wie het Heerenveen. Maar een league-spul, hier liek ik. Maar een league-spul, want maar dat is wat oors dan verzinnen. Ja. Maar jongens, we hier een prijsvraag. Want meest Koen kaartjes winnen. Dat moet alweer door. Ja, we gaan door. Ja. En vriend Wieke gaan we het bekend maken. En de winnaar, dat wie Jules Seinstra. Jules. Uit Dokkum. Jules Seinstra. Broeken van Harm. Van Harm? Nee, net van Harm. Volgens mij geen familie. Maar hij hing het nog aan de lijn. Leefke van Erwin. Nee, we vregen het. Dag Jules. Dag Jules. Ja, dag jongens. Ja, nou, laten we het klik maar even niet de vrouw helpen. Ben je toch familie van Erwin Seinstra? Nee, net van Erwin. Harm, broer. Ja, en van Harm en van Erwin en van... Jules verder. Harm is een zoon van een volle neef van mij, van Noordburm. Ja. Oké, dus er is wel een link. En Venna Seinstra? Nee, laat het. Gaan we door. Heel... Oh ja, oké. Maar bist je nou Heerenveen supporter of bist van Cambuur? Ja, nee, ik ben natuurlijk een raas-echte Heerenveen supporter. Oh, dan heeft je dus een leuke midje gewoon. Ik heb een hartstikke leuke midje gehoord. Wat ik van Moemer eigenlijk al zei, ik bedoel de wedstrijd helle het net met het spektakelstuk van Vlinier. Zelf vond ik in de eerste helft, het vind maar slapjes voetballen. En kwam uit de kamer zeker op links, kwam die er regelmatig in terug in. Wacht even, Jules komt nou maar een hele analyse, daarvoor zitten wij hier toch? Dat is wel Jules, kies je volgende week al zitten, Jules? Ik vind wel dat er een beetje verstand van had, Jules. Ik krijg wel even wat heren. En ik kies zelf ik net het gevoel dat Heerenveen verliezen zou. Maar als Jacobs die de 0-2 erin trekt, wat kan? Ja, jongens, dan wordt het wel een oorspel. Ja. Jules, daar heeft er verstand van. Zo is het, en de bal is rond. Maar Jules, er heeft dus kaartjes woen van de podcast, omdat je goed verzorgd hier is. Nee, net verzorgd. Dan wist dus nog wat de 1-0 of de 1-1 maken hier. Ulrikes. Maar dat wie natuurlijk Ulrikes, en dat is toch goed. En er heeft 2 kaartjes woen. Maar waar heeft het er nou west? Ik ben mijn kameraad van de West die Cambuur-fan is. Normaal zou ik met mijn beste fanmaat gaan. Ja, die is leider van een snijsteam hier bij de VV Dokkum. Dus dat past even net. Dus dan heb ik mijn maat Henkie Menema.
bijna met Henkie Knibbel, want hij is meer blesseerd onze Knibbel dan het rood voetbal had. Maar we hebben er trouwens ook een foto van. We hebben een foto van die gekregen. Dat is er eigenlijk wel florig uit op die foto, maar dat kun je net zeggen over Henkie Knibbel. Is deze foto na de wedstrijd na? Nee, voor de wedstrijd. Voor de wedstrijd. Toen zei Henkie Knibbel het dan net missen. Henkie die zei het hij had het in zijn telefoon, dus hij maakt ik net vervolgen van foto's en weet ik van wat hij. Ik zei, Henkie, we gaan deze kaart gekregen, moest op. Hartstikke Wou weer de moest, die is dan net van Jereveen. Ik zei, nee, van Ober op. Oh, zet ik hem al even op. Foto even maken en ik denk, ja, we gaan kaartjes van je kregen. Nou, dan is het los en netjes om even een foto te maken met de moedsen op en die even een eindpaard sturen. Dag. Wat voor dikke Sjoerd al een heel stuk 5 kwartier in hoor, even zo goed. Het maakt al keer. Nog 2 vragen dan Jules. Nog 2? Ja, nog 2. Maar hele kwarte antwoorden. Op welk plak eindigt Jereveen? In de competitie, ik denk op het zonneplakje. Krijg een nijcompetitie. Zonder plak. Ja. En Cambuur? Ja. Ik denk, en dan praat ik even een beetje ter faveur van Geer. Ik vind Cambuur, ondanks alles, toch te leeg in. Ik bedoel, als de hele selectie Nijgoort. Ja, er zit op zich vol met voetbal in aan de rug. Een plakje. Een plakje. Gewoon een plakje. 14e. Oké. Oh, dat is nog heel knap trouwens. Ja, hey, Jules, hartstikke bedankt. En soort willen nog, Joert. Ja, ik ga overeen met erop, maar het luisteren naar de podcast van Coco, want daar ben ik maar bezig. Hey! Dat is de concurrent, hè, Kliko. jongen. Ja, dat ken je, dat is Kliko. Hey jongens, Jules, nogmaals, hartstikke bedankt. Ja, en je bent hartstikke bedankt, jongen. Oké. Hoi, Jules. Ja, hoi. Ja. Hoe Jules nou weer waarom op dit item? Nou, dat is toch hartstikke leuk. Ja, Jules is wel een leuk fan. Jules is leuk. Ja, we kennen het zo goed, maar hij kan wel praten. Hij komt wel leuk. Hij kan praten als brugman. Ja. Want hij zei dus, Cambuur werd 14e. Toen zei hij dus misschien wel... Wat zei hij zo van het begin? Europees voetbal? Cambuur? Nee, Jereveen. Oh, bedoelt maar die stelling? Ja? Nee, ik zei ze is op koers voor Europees voetbal, dus dat zou nee zijn. Maar ze staan nou 8e. Hoe vies dan nou? Want de eerste competitiehelte zit erop. Hoe vies nou dat, als je nou de balans opmaakt, hoe dat Jereveen het nou eigenlijk? Ja, goed, denk ik. De vraag is wel een beetje hoe dat nou ontwikkeling gaat van die 4-3-2, waarom naar die 4-3-3. Ik vind nog net dat heel goed rint. Maar het is nou ja, als het een ja, maar zou je de size een heel een zoon. Ja, maar ze staan 8e, maar nog heel dicht bij Sparta, ik vind Utrecht. Qua ranglist vind ik het goed. Ja. Als Dennis Jost. Maar ja, je moet natuurlijk hebben van de Coadri installeert, net maar naar de scorebord Sjen. En ik vind dat dan ook wel echt wel een soort beter mat. En vooral een soort beter kind. Ik vind achterin goed steen. Ik vind de backs goed. Wat er dan? Neem eens één ding het allerbelangrijkste wat echt verbeteren willen, Mat. Ja, meer goals, maatje. En het all-maatje van de goals. Ik vind zo aan meer goals en het all-maatje van de goals. Ja, all-maatje van de kans. Ja. Oh ja. Dat ben goals dan. Als je kost een all-maatje, dan ben het goals. Ja, toch? Ben ik nou gek. Beginnen Cambuur. Leuk dat je dit vergelijkt. Zo. Ja, Cambuur. Cambuur Sontje. Ja, die Roelof is al helemaal ontwoord. Ja, dat is exact. Ja. 8 puntjes. Ik vind wel wat van Cambuur, nee toch? 8 puntjes. Ja, is net genoeg. Nee. Emmen zetten weer 3 boppen. Ja. Hoe komt het? Nou 2 weken vakantie. En dan op 28 november dan beginnen ze met Jos Ulte om de tweede seizoenshelte. Ja, laten we het er even over hebben. Want Jos Ulte is Oudoende Vreed, is bekend maken het Nijs, wat Eins elke niet al wist. Jos Ulte, die maakt het in elk geval dit seizoen. Hoe lang heeft hij eigenlijk tekenen? Oorlier. Maar waarom hebben ze dat Vreed eigenlijk bekend maken? Dat vond ik een gek moment, want je zoen is je commentaars uit die wedstrijd in Feyenoord. Dan heb je Snij de Frieske derby. Er zit maar 2 dagen tussen. Alle focus, een modern woord in het voetbal, mat op die Frieske derby. Maar Cambuur tocht, laten we het gewoon op vrede van. We hebben Fouke Boy direct naar vregen. Die zei hij dacht net dat het al hier de soort van de wedstrijd van Snijn. Dat is positief nieuws. En positief nieuws, precies. En hij zei, Jos Ulte wil naar die wedstrijd aan. Dan hoeft het net geheimzinnig te doen, omdat het al bekend is. En misschien zetten spelers al een stap harder. Want ze weten dat er een trainer op de tribune is. En misschien snijdt het Nijs dan van Andries Noppert wel een beetje onder. En gaat de oordag toch weer naar Cambuur. Nou ja, dat is misschien wel een soort van bijeffect. Maar dit is wel is dat een wappie-theorie? Ja, ik denk dat dat een rol speelt. Nee, had het net een rol spelen? Nee, hij noemt het deze complottheorie. En die ik stel me zo voor dat Fouke Boy of Van den Bel, die zitten daar vergaderen. Zullen we dan op vreed bekend maken? Want dan word ik bekend tot Nop het Wol of net naar nee, natuurlijk net. Nee, maar goed. Wel een grut communicatiestrategie wezen als ze daar zouden uitdachten. Maar Jos Ulte wie in elk geval ook bij de derby. Waar trouwens ook bij de derby. Wie dat wie? Jules Zijnstra?
Nee. Ja, Ja, die wie direct. direct. Even te Napel, zeg ik nog. Ja, even ten Napel, jongen. Ik heb even ten Napel weer eens troffen. Het is weer bijzonder, hè? Als je zo oud bent als ik, dan krijg je wat senioriteit door je heen, kennelijk. Want ik zit te plassen. Ik zie, ja, absoluut. Maar nog moest ik sowieso altijd al, maar ik mag net zwier tillen. Maar Was die hele medische dossier ik delen? Bloedverdunners, alles. maar, Wat uit het verhaal? ik steen bij Even ten Napel en bij Andy Houtkamp. Nou, Generatiegenoten. Dan ben je generatiegenoten. Even is 64, ik ben 68 en die is 64. Nou ja, hartstikke mooi. Die mensen die ken je al heel lang, dus gaan niet meer het gesprek. Er komt hij van Studio Sport, hoe heet die ook alweer? De blonde Chinees, de witte Chinees. Anne Vermeulen, die zit er zo eens even zo. Staat in woorden van gelijke strekken, staat hier de senioriteit bij elkaar. Ja, dat staat hier. Absoluut. En toen zei ik tegen Evert, maar heb ik het nou goed begrepen? Ja. Zit dan over in de bezemkast te verslaan. En dat is zo. Want Evert heeft een contract tekend bij Viaplay. Ja. Dat is geen Viagra-club. Dat is dus een zender die de Formule 1 doet. Je weet dat. En de Duitse voetbal doet hij. En dat is een mooi verhaal. Evert is op vakantie in Schotland. Geef de telefoon. U spreekt met Viaplay. Als je mij een abonnement probeert aan te smeren, dan kunnen we wat mij betreft dit gesprek nu beëindigen. Nee, zei die man. Nee. Ik wil je vragen of je verslag wil doen bij ons. Ik zei, dat moet niet gekker worden. Nou, hij zei, ik kom naar de vakantie bij hem. Hij had ter West. Ze liet hem zijn werkplak zien. Dat is dus echt een bezemkastenslieshokje met een monitor en that's it. En zei, hier zit je. Ja, hij zei, maar daar ben ik tegen. Ik ben tegen de bezemkast. Ik wil in het stadion werken. Ja. Het Volksparkstadion is van Oranje. Ik bedoel maar even, dat ben de legendarische woorden van Evert. Maar Evert had het wel onaam. Want, en dat is nog even de kloep van dit verhaal, we hebben alle jaar hetzelfde probleem op ons leeftijd, van onze generatie. We kunnen net ophouden. Want dan sterven we een beetje. Ja. En dat is te mooi. Het is te mooi. Ja. Dus Evert zit weer in keurig het Duitse voetbal te verslaan voor Viaplay. Prachtig, mooi en dus wie hij juist in het Avalense stadion. Ja, en kwamen wij echt George Ulteetje in het Avalense stadion. Zeker, ja, zeker. Is er een brechtje? Ja, we hebben erom naar George Ulte. En ik hou eens ook nog wel een leuk verhaal. Nou, vertel eens. Senioriteitssputs. Oranje Toons in de Kuip zitten in die passenkamer van Feyenoord. Peter Houtman. Op een gegeven moment op het schouder tikt de assistent-trainer van Feyenoord. Sipke Hulshoff. Nou, zijn praatje, leuk, hartstikke leuk. En op een gegeven moment, ik zei, Sipke, hast toch wel mij kregen dat er laatst een man west had die het vol op camera een oproep onder die in had. Ja, nou, die camera weer. Die camera. Die. Zet hem maar even aan, jongens. Dit is hem alweer. Goed zo. Dit is hem alweer. Ik was het. Nou, Sipke hiet mij kregen. Oh ja? Ja, Sipke, ik had het maar nee, allemaal dus fieste betier. Dus fieste betier. Ik loop me er neer van hoorn. Maar hij had het zo'n. Ik denk, vind ik toch mooi. Ja, nou goed. Je ziet het ook gewoon die oproep die Geert verleden week die en 12 weken niet voor die kaartjes. Er is man machtig op reageerd. Ik heb even jongen, je hebt zien in het magazijn. Wat is hier wat aan kaartjes binnen? Ja, echt. Het is net alleen, dollars en vol. Ja, echt maar honderden. Ja, nee, maar het gaat om de kwaliteit van de oproep. Dat moest al mij vragen. Maar de volgende keer moest dat het werd wel. Over kinderen, want ik kijk een heel soort mensen die willen deze mok hè. De mok. Ja, limited edition. Heb ik dat wel eens verteld? Nee. Limited edition. Dus misschien kunnen we nog wel een iets van een mok. Ja, een prijsvraag voor het WK of zo. Maar mensen kunnen dan voorspellen de goede uitslag of zo. Maar goed, George Ulte. Kom maar aanstaan weer om. Betekent dan een vraag, dan kreeg je die camera voor daar. Zo pas hoor Ulte, ja. Ulte. Werd hij onbekend? Ja, dat weet hij heel goed, want hij had vakantie in Florida. Zo had ik verleden week al zei, toen ziet hij daar. 29 graden. 29 graden, die mooi goed onthouden. Bliert dat is toch nog wel eens dus naar oren lustigst. Hij had 10 uur. Neem eens wat door. 10 uur in het vliegtuig zitten. Ja. Het gewoon zo'n wedstrijd van Cambuur in die 10 uur. Hij zei iedereen om je heen zit filmpjes te beschermen en spultjes te doen. En hij zit op zijn laptop. Cambuur NEC. En uitgeschreven, zei hij erbij. En uitgeschreven, ja. Mooi, hè? Dus hij is in de puntjes daar hij weet heel eerst denk ik. Nee, want zie je net dat toen begon. Hij zit perspectief, hij zit mogelijkheden. En hij weet ook heel goed wat er beter kan. Oké, nou, wat moet er dan beter? Hij woe net alles benemen.
Heel soorten van hij wordt benammen met de spelers, maar hij zegt ten eerste mogelijkheden in het creëren van kansen. Nou ja, dat meer mat. Hij zei ja, het oormeidje, dat is een probleem, maar hij denkt echt dat Cambuur meer creëren kan. En hij zegt in het defensieve werk, Cambuur jou net een heel soort doelpunten voort. Maar hij zei als we doelpunten voor jou vaak in de oranje wedstrijden komen die wij uit een voorzet. Dus op dat moment verdieren je, zeg hij mogelijkheden ter verbetering. Oké, nou even hier naar Shorts Ulte, wat hij ervan vindt. Ja, daarom ga je ook best terugkijken. Dan ga je kijken van waar schort het aan? Waar zit winst in? Wat voor type spelers zijn er? Zijn het wedstrijden die je kansloos verliest en moeten er echt 10 spelers bij om resultaten kunnen halen? Of zijn de verschillen klein en kan je door een paar kleine dingen met elkaar iets anders te doen of nog beter te doen ook verschil maken? Dat gevoel heb ik wel. Zie de laatste wedstrijden, 3 keer verlies je met 1-0. Dus dat zegt denk ik alles over dat het geen grote verschillen zijn. Alleen door de opstapeling gaat het wel zo voelen. En dan is het wel heel erg luxe en fijn dat je een hele voorbereiding de tijd hebt. Wat dat betreft wel de beste window ooit om in te stappen als trainer. Want in plaats van 2 weken heb je er gewoon 6. Oh, zit te knikken. Ja, daar ben ik het mee eens. Er is wel opmerkelijk over, wat hij zei. Hij zit dus een aantal dingen die het wel beter kennen. Maar zei hij eigenlijk, dat zeggen ze hier bij Cambuur net. Toch? Nee. Dus, ja, misschien shirts het wel, maar... Ja, dat is het net zo. Hij is oplossen zoeken. Nee. Nou, en dat mat er, ik bedoel, dat ken ik. De mat wat oors, dus ja, het is alleen maar goed dat hij je oren ding shirt. En maar hij jongens, de mat wat bij natuurlijk, want hij is 24 hier. Hij is nog eigenlijk hartstikke jong. Ja. En hij moet Aasten met de voet op tafel slaan, want dan moet Aasten versterking komen. Sterker nog, eigenlijk is er maar 1 redding. Betje van der Brink. Bert moet... die moet Jils komen. Bert van der Brink, hè? Bert van der Brink. Meneer van der Brink. Die moet naar de boezen, toch? Ik wil een oproep aan Bert van der Brink. Dat doen we nog. Ja, beste meneer van der Brink. Wij zitten hier even bij elkaar in de podcast van Omroep Friesland. En wij vinden toch wel dat jou even naar de boezen matten. Kunnen we dat bij deze afpraten? Dank u wel in de groetnis in Ermelo. Keurig. Nou ja, even ten Napel woont ook in Ermelo. Is dat nee hoor. Nee. Die woont in Ermelo. Ja, die woont nu in Ermelo ook. Ja. Misschien masten ze de hinnen. Ik is even een bakje bij, wat heli en dan krijg je misschien het nuttige met het aangedaan. Ik heb 2 geruchtjes de redder van. 2 geruchtjes van Nijspitsen van Cambuur. Zo. En dan moet je hem zeggen dat je hem dat A, haalbaar vinden of B, echt een goed idee. Ik dacht, dat hij is 24, dus er maakt senioriteit bij in de ster. Ja, dus ik denk, hè. Meneer heeft het over respect. Wat wordt nog over Alphen? Ja, Alphen. Die komt erbij. Die komt erbij. Had dat ik nog werken volgende dag van de oorassistent niet te doen? Ze van net, want ik heb hem er nooit vregen, Pascal Bosgaard, en die zei niks gehoord, dus ik ga er gewoon vanuit dat het zo blijft. Zo dan ik hier naar de tribune in. Dat denk ik wel. Ja, dat want ze hebben nou Bosgaard, dan komt Alphen erbij, dan heb je Ulte en Alphen, je hebt Bosgaard, je hebt Barto en je hebt Ruben de Jong. En van de vlag. Ruben de Jong zit ik op daar aan de... Ja, zo'n dat zien hij het ophouden is, zit hij er structureel bij. Daarvoor ziet hij ik regelmatig al op de tribune. Wat Wossa is dat ze bewust echt Alphen een contract voor een jaar jouwen. Want dat betekent dat na dit seizoen het contract in. Daar rint het contract van Pascal Bosgaard, van Martijn Barto, van Peter van der Vlag. Dus in die zin staan ze dan al jaar op dezelfde positie en kunnen in het komende jaar je pensioen weer hoe die staf de volgende jaar uitzet. Barto hoopt begin van het seizoen te beginnen door die cursus UEFA Pro is het dan? Pro, dus maar coach betaalvoetbal. Maar ik de naam hebben ze bekend. Zijn ze al bekend maken? Oh, dan zit ik er net bij. Maar ik even een tussenstapje maatje, jongens. Een tussenstap. Ja, want het is natuurlijk al je ongelooflijk belangrijk bij je nationaal bepraten. Ja. Maar Henk de Jongsenheid is verstaan. Ja. Pier. Grote fan van Henk. En een prachtige man. En die is voetballer van Drachter Boys. Voetballer van Drachter Boys. En die is verstaan. Ik heb contact gewoon met Henk, Douwe ook. Ja. En ik denk dat het goed is dat wij namens deze podcast Henk en zijn familie een proteststerkte te wensen. Je krijgt verdorie wel om eren daar in Drachten of in Borenburgum. Maar dat komt ervoor. Ja, vanuit dit plak een heel soort sterkte voor de familie. Ja, zeker. Want ze krijgen het absoluut voor de kiezen. Dan nog die 2 geruchtjes natuurlijk. Ja, daar ben ik Nijspits. Er zijn dan maar 3 spitsen, dus daar kennen we wel eentje bij. Nee, ik zou ook Orski nemen van de mensen die net goed genoeg binnen. Ja, waar nemen we Orski alle 3 dan? Nou, waar nemen we maar we eerst denk dat ik wel weet. Jij was altijd alle 3 of niet? Er ben nou te veel. Milan Smit, blijven of niet? Ja, blijven. Boeren, blijven of niet? Nee. Ulrikes? Ja. Oké, dus 1 spits moet erbij. Ja. Okay. Dus, ja. ik ga jet de naam Frans Sol. Ken je hem nog? Zeker. Frans Sol. Die ging naar Kiev, Die ging naar Kiev. Speelde nou bij Malaga, heb ik even opzocht. Maar dat is een geruchtje.
Zou dat een versterking wezen van Cambuur? Nou, alleen nogal omdat ik dan hoop dat de Cambuur-fans hetzelfde veske van hem jongen als dat de Willem II-fans. En wat zongen zij? Ja, ik weet het, zijn net uit de hollen. Maar Nou ja, dit is echt een heel leuk veske. Zie je het vooral al? Superleuk. Ik weet het wel, maar ik ken het zongen. Dus Nee, maar gewoon Cees het gewoon. ja, het is een hele ingewikkelde tekst. Nee, maar het is echt een heel leuk veske. Dus alleen daarom hoop ik dat het Frans zal. Nou, wat een slecht verhaal is dit. Dat denk je nou schrijven. Dat is net het heetste niveau. Nog een verhaal. We komen straks bij die orenspits. Nog een verhaal. Wij ik zitten google juist er eventjes, staan we even uit te praten. Daar zie je er ook bij. En dan komt die oud elftalleider van voetbalvereniging Snits komt bij u staan. Ja, Cor. Wist je wel? Cor. En Cor zei tegen mij van, daar heeft mij een keer ooit geweldig te pakken hoor. Toen wie ik en Doek bij de bekerwedstrijd toen nog Sparta 59 Uit Duinem. Uit Duinem. En toen kwam hij binnen, Cor binnen. En toen zei ik zijn Cor, hij is die weer vrijlid nu de gevangenis. Ja. En toen zie je die hele bestuurskamer van Sparta. Die zei, wat hebben we hier nou? Maar die zei, wijze woorden, zijn collega Andor Faber. Dan moest hij eens even wat jilden letten. Dan moest je ompakken, die jongen in die sport. Dit is Dat de is te podcast. leef. Ja, dat is te leef. Zijn, ja. Maar goed. Frans Sol, ja of nee? Doe of net van? Frans Sol. Frans Sol. Wat zei ik? Frans Sol. Nee, Frans. Frans Sol. Nou voen, want er is een goed. Nee, ik ben ontzeker hoe volle die spelen hadden. Maar wat dit ik nou weer uitlezen van die telefoon? Nou ja. Hij is nou weer om commentaar, Google ja. uiteraard, want ja, Mr. Google. En dan heb ik nog een namen, nog een spits. En dan ben je misschien bij de keuzemaatje. Henk Veerman. Henk Veerman bij Cambuur. Ja, ik had het geruchtje gekeken, ja. Is het geruchtje Henk Veerman bij Sander van der Heijden hakt daar ook jet. Die wie analist bij u zuster. Fantastische analist trouwens. En die zei... ik weet niet meer of hij dat op microfoon zou had of net. Maar Henk Veerman is beter dan de rijspits die Cambuur nou had. Die zoekt za bij Cambuur in de basis zet. Het is wel heel opvallend natuurlijk dat Henk Veerman nou zelfs op de bank zit bij Volendam. Wie als Robert Muur een blessure is. Ja. Dus Je bent al heel erg zakt in de pik hoor. en juist er in Studio Sport daar lieten ze een fragmentje van Noord-Holland zien, RTV Noord-Holland, en een interview met Henk Veerman. Was niet blij. Die zei alleen maar nee. Nee. Oké. Nee. Kijk, dus nee. Maar nee, Ja, nee. nee. Maar een keuze. Dat is het veske. Dit jongt Willem II als Frans Sol een doelpunt maken. Ja. Nou, mooi. Dankjewel, Roelof. Alsjeblieft. Ik net, ja, Oh, een disjockey. Ik kon het eigenlijk net heel goed verstaan. Maar had er nou een keuze mooi moeten, of Henk Veerman of Frans Sol? Frans Sol. Frans Sol. Frans Sol, allebei de? Frans Sol. Dan wel Frans. Nee, maar En wel hierom. zijn achternaam begint bij een S, dus dan liep het dat het Frans is. Ja, maar we Frans. zeggen Frans Sol. Frans. Nou, wij nemen Nee, Frans. ik zeg geen Veerman. Frans voor de Oké, verder. ik zeg Henk Veerman. Nee, jongen, want dan moesten die Weet je types dat hebben wel we een al. Milan Smit, 2 meter hoog. Ulrikes, 2 meter Zo'n hoog. oorspielertje in Feyenoord, Dan maar die mag had een hersenschudding. Ja, die had een hersenschudding. Dan moest Frans Sol erbij hebben. En die maat om Ulrikes heen spelen. Dat is een, dat wordt Dus de was voortbeduren op 4-3-2. Ja, zeker. Oké, nou, dat is opvallend. Ja. Doek? Sol is 30 hier, 1 miljoen volgens transfermarkt waren. Ik weet niet of dat wel realistisch is dan. Ja, dat is Nee, reëel. maar Bertje van der Brink, die heeft miljoen genoeg. En die leent, hè? Ja, dan nog weer wat oors, jongens. Ja. Want dan neemt het heel kwart eventjes Henk Veerman, die wie bij Studio Sport. Wat ik bij Studio Sport zie het, dat wie Rafael van der Vaart. Studio voetbal zie je. Studio voetbal. Ja. En Rafael van der Vaart ziet ik in het Abelense stadion, want die wie gewoon taskoger bij de Frieske derby. Mijn zoon en Damian. die zei even jaren wat Rafael van der Vaart juist zei bij Studio Voetbal. Ja. Nee, we waren vandaag uitgenodigd bij Heerenveen. Dus we zijn een beetje aan het kijken van wat is nou de beste stap vervolgstap. Voor Damian, hoe oud zie je ook? 16. 16 jaar. En dus we hebben vandaag met Heerenveen gesproken. We waren bij de wedstrijd. Vandaag was heel leuk, super ontvangen. Dus, maar het is uiteindelijk aan hem of hij het wil, ja of nee. Dus we gaan het rustig bekijken. Dat zou wat zijn, hè? Damian en dan Sidney van Ja, Hoorn ook erbij. Dan kunnen we een studio gaan bouwen in Friesland. Nou, wat vinden jullie ervan, jongens? Roelof, Damian. Gaan wij een mooie spelen, Sjoerd? Ik zou het net dat is een beetje slecht. Hij speelde bij de Esbjerg. Want Rafa van der Vaart en Stefano Polman, die wen je daar. En daarop speelt hij bij het Esbjerg. Is in het tweede niveau van Denemarken. Maar hij is wel laatst oproepen voor Oranje onder de Sandje. Dus dat zou je natuurlijk wel wat hoe dat hij een talent is. Maar ja, hij is 16. Ja, dus het lijkt mij net echt een directe versterking voor het eerste elftal. Nee, dat weet ik wel zeker van hem. Nee, maar goed, dat is denk ik weer een Hartstikke, probleem. Dat Jerre we nog net kijkt in dit fragment. Maar Jereveen speelt denk ik met mij een belofte team in de KKD bijvoorbeeld. Dus dan, waar moet hij dan eigenlijk voetballen? Ja, in de onder 18.
Nou ja, dat hing het van zijn kwaliteit nou, of onder de 21. Ik bedoel, die spelen wel gewoon hartstikkelijks. Dus dat is op zich net zo'n probleem. Maar ja, wollen als hij op een gegeven moment op een bepaald niveau zit, dat hij dan, kijk, dus bij Jong Ajax, Jong PSV of bij andere clubs die dan op de tweede divisie spelen, een beetje op niveau wat meer chist aan krijgen. Hè? Ja. Dat is wel een probleem weer te vinden. Maar wel leuk toch? We hebben Rafael van der Vaart, Pierre van Hooijdonk, Sylvie Meijs. Het is Hollywood in het Abelense-stadion. Ruud Gullit. En Stelle Cruijff. Ze komen hier al heen, jongens. Sylvie Elke Meijs. keer niet duidelijk. Ja. Estefane Polman. Ik had het idee dat Stoda net zo volle moeite maakt. Dat die komen. Nee, ik ken niks met Sylvie Meijs over. Nee, jongen. Zijn wel bij die. Plastic poppen genoeg net in de wereld, of niet dan? Ho. Misschien hebben we Van der Vaart nog wel eens in de studio, hè? Sorry. Waar weet. Hij pakt weer de camera. Hij pakt weer de camera. Roelof, had je wel een bumpersticker? Noppert in oranje. Noppert in oranje bumpersticker en een oranje koeken van Noppert Wieder. Het is maar had je een bumpersticker? Ik ga hem krijgen van de commercieel manager, Oude Sneur, maar ik geloof net dat ik hem op mijn auto plak. Nee, waarom net? Dit maar niet. Ja, want we hier niet kijken even hoe mooi Harm Zijnstra. Ja, hij is selecteerd. Hij zit dus bij de selectie van het WK. De wegen van Van Gaal zijn weer ondergrond. Ja, het vernuiveren in bot. Ja. Ja? Nou, vooral dat Sillissen en Vlekken er net bij zetten. Dat vernuiveren mij enorm. En ik begreep er echt niks van. Ik bedoel, Vlekken is de keeper van de nummer 3 van de Bundesliga. Ja, en als je dat al zet, het zien hoe de nummer 100 van de Eredivisie, waarbij de Bundesliga natuurlijk volle heger klasseerd is. Ja, vind ik het in die zin gek dat vooral dat Vlekken er net bij zit. Ik snap wel dat je Noppert mij nemen. Inderdaad, mij de gedachte van de penalties. Ja, dat denk ik. Als dat het is, dat weten we natuurlijk ook nog net. Dat denken we. Ja. Maar ik snap vooral net dat je zo'n Vlekken net mij neemt. Nee, maar goed, hij heeft direct wat de aan de andere kant, hoe vaak zien we die spelen, Vlekken? Hoe vaak has je een wedstrijd van vrijdag? Maar de bondscoach, het is een ontdekking van de bondscoach. Wij wisten niks van Vlekken. Niks. Nee, nou ja, maar ze is het redden nou in de Bundesliga of vierde. Dus, en als FC Freiburg, als relatief Lietse club, nou ja, had je puur naar de feiten sjurren. Hij doet je wedstrijd naar de feiten sjurren, dat hij het goed. Ja, nou, zien. Maar hij is de enige in farm. Noppert is de enige in farm. Noppert had direct de gastwest, had op dit plak zitten. Toen zijn we met al van Thomas, hij moet hij mooi nemen naar Qatar. Ja. Daar is altijd zo'n geert van Noppert maar naar Qatar. Enig chauvinisme is mij niet. Maar de bondscoach had wel luisteren. Maar dat doet Louis wel vaak. Waarschijnlijk het. Hij krijgt dan wel sterker camera pakt het. Ik heb natuurlijk sterker gevoel dat er bij die Silvers en dat er iets is. Ja, maar er is toch iets. Maar weet ik weet het net. Ja, maar niemand weet dat heeft maar zijn karakter te maken. Dat hij gewoon een hele vervelende vent is. Volgens mij wie dat heel erg duidelijk in de passenconferentie van Louis van Gaal. Hij zei het gewoon. Je neemt net altijd de beste spelers mooi, maar de beste teamplayers. Juist. En op het moment dat hij dan Sillissen tuzelit, dan kun je in het zwaar. Dan is Sillissen geen teamplayer. Nee, karakterologisch niet geschikt om 4 weken lang bij elkaar op een korslip te zitten. Nou, dan gaan we naar het WK. Waar zei het tegen weer? Nederland wordt Andor. Nederland wordt geen wereldkampioen. Nee, want zat het shit leeuwig dat we in de kwartfinale het in Argentinië matten. Daar kun je ik van winnen. Ben ik maar mee. Ja, en de bal is rond en het is 11 tegen 11. En als Jacob zijn makkie hier kan, we misschien won. Ja, tuurlijk ken dat. Ja, dat is pessimistisch, maar ik ga goed nice. Nou, Andries Noppert is optimistisch. Zo, zeker. Even hier. Ik denk dat Nederland hem wint. Ja, zeker. Dus Nederland wordt wereldkampioen? Ja, ik denk dat dit hier zeker mogelijk is. En waar wordt de topscorer? Poeh, dat is een goede vraag. Memphis Depay. Ja. Welk loon wordt de absolute verrassing van het toernooi? Poeh. Welk loon wordt de verrassing van het toernooi? Ja, ik denk dat ben wij. Ik denk dat wij juist de verrassing binnen, want niemand verwacht dat wij gaan winnen. En ik zeg dat ik denk dat wij gaan winnen. Dus ja, ik denk dat Nederland ook de verrassing wordt. Echt saai. Ja, en wat wordt de finale? De finale wordt Nederland-Brazilië. Ja. En dan pak je een panel? In de hele finale, ja. Dan pak je dus een... Nee, en dan hebben we Argentinië zijn uitschakeld. Ja, kijk. Nee, keurig man. Nou ja, hij had er dus een... ik vind dat goed nice, jongens. We willen wereldkampioen. Zeker, prachtig. Toch? Is mooi nice. Want we hebben toch een beetje versissings. En er is hier al die papieren op tafel. Ja. Maar al die versissings die wij dienen hebben onder het begin
van het seizoen. Voor de mensen die Nostradamus Cup. Misschien op televisie pas iets gekeken binnen. Ja. Die weten er net, maar dit is de Nostradamus Cup inderdaad. Ja. Dit is 14 wedstrijden hebben wij een aantal voorspellingen dienen. En ik kan je vertellen, ik heb min ijs. Ja, misschien... Wij zijn net zo goed die voorspellen. Nee, maar voor hoe we zeg maar, bekend staan en dat mensen denken van... oh, dat ben kundige journalisten. Ja, misschien kunnen we dit onderdeel gewoon krassen. Want als ik inderdaad een versissingsshirt dan... Ik heb een afspraak. Ik ken ik nog we beginnen maar... Ik vind het wel charmant dat wij u echt gewoon kwetsbaar opstellen. Waar wordt kampioen van de Eredivisie? Wie de eerste vraag. Alleen nog ander had PSV, wij het alle drie Ajax. Wordt dus Feyenoord zit nou eerste. Welke twee clubs degraderen? Hebben we alle zijn Excelsior en alleen nog anders uit daarbij Go Ahead Eagles en wij trainen is RKC. Op dit site zit Emmen en Volendam of een Cambuur op dat plak. En Go Ahead Eagles en RKC doet het heel erg goed. Parijs is nog ver. Waar speelt het Nijcompetitie? Arjen en ik is een Cambuur. Maar dat wordt nog een hele tour. Is Volendam. Op dit staat dat wordt nog een hele tour. En op dit staat zit Emmen op dat plak. Waar wordt de topscorer van de Eredivisie? Daar had Arjen Luc de Jong. En Andorik, die had onhoud daar 3 keer gescoord. Taric, daar had Geert verkeerd. Die had ik 3 keer gescoord. Ja. Ik had dan voor Wolfswinkel. Daar zit ik nog heel dicht bij de Jochen van Gakpo. Niet dus. Hoeveel goals maakt het Amin? Sar. Arjen had 13, Geert 14, Andor Sontjen, ik 15. Hij had er nog daar draaien maken. Dus hup, Sar. Ulrikes hebben we 16, 11 en 10 hebben we voorspeld. Wist je hoeveel hij er nou te maken had, Ulrikes? Ja, dat weet ik wel. 0. Ja, ik denk 0. Nou ja, dan hebben we nog op welk plak eindigen Jereveen. Daar zitten we eigenlijk wel redelijk in de buurt. Ze zijn nou 8e. We hebben nog San 10 Jochen. Nou ja, oké. Op welk plak eindigt het Cambuur? Dan zou het Arjen 16, Geert 13, Ander 12 en ik is 15. Welke 2 clubs promoveren uit de eerste divisie? Daar staan nou op 1 en 2 Heracles en PEC Zwolle. Nou, daar zitten we al wel redelijk bij in de buurt. Arjen had ADO Den Haag. Dat is wel een beetje spijtig. Want die staan volgens mij 15 ongeveer. Ja, zoiets. Lang leven Dirk Kuyt. Ja. Geert hier wel opvallend Almere City. Ja, ik kijk veel van verwachten, maar ik zit er alle vrees naar de Shannon. Ze stellen nog... Maar Alex Pastoor komt boven het bedrijf. Jeffrey Talan, assistent trainer. Jeffrey erbij. Mooi man. Dan nog 1 vraag? Nou ja... Oh. Ja, het wordt wel lang in de tijd. Vind ik eigenlijk. Ik eigenlijk hopen nog in, maar goed. Nee, het is clear. Nee, het is clear. Waar weer de Champions League? Waar weer de Champions League? Ja, dat kan we niet zo zitten. Ik denk half jouw ploegen binnen nog in. Ja, Manchester City, München en Liverpool. Ja. Waar wordt wereldkampioen? Duitsland, Argentinië en Brazilië. Binnen namen die het landen die het neemt worden. Ja. En dan waar eindigt Hegen? De belangrijkste vraag. De belangrijkste vraag. Waar eindigt Hegen? Twente of Fortuna zit dat? Er zitten 12 punten tussen. Oké, maar er is Ian toch? Alles mogelijk. Er is Ian die zegt dat Fortuna Heger eindigt als FC Twente. Zeker. Daar zit hij. Mooi. Kenner. Juist een mooie winning hè, op Grains van Fortuna. Die club. Jongens, maak je hem dankzij. Ik had nog een idee trouwens. Hij is toch nog een idee? Ja, want hier is door deze limited edition en dat we daar een prijs. Als we nou meestal vragen, wat je we met die WK-koorts een beetje omzwengelen. Ja. Dat doen wij ook, want we gingen gewoon terug hè, maar de sportcast. Want wij zijn er. Voor het WK altijd. Wij zijn er altijd. Als we nou meestal vragen om de prachtige openingswedstrijd te voorzien. Qatar in Ecuador. Qatar-Ecuador. De winnaar kan Sam mooi mok. Nou ja, dan is er eigenlijk... Maar dit vind ik een prima oproep. Ja. Maar er is er eigenlijk maar één die dat echt dwan kan. Ja, dat is wie. En die zit daar. Ik ken mijn plak. Geert, pak de camera en de rugtijd naar de meisken. En pak ik de mok vooral. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Er is maar 1 vraag die beantwoord hoeft te worden. En dat is de volgende. Waar wint het openingsduel van het WK 2000? Nee, stop. Te lang, hè? Nee. De uitslag. Voorspelling van de uitslag. Ja, dan hebben we straks is Ecuador en dan hebben we nog steeds 50 ommeldingen. Wat wordt de uitslag? Wacht maar even. Jongens en famkes van de podcast. Wat? Nee, zij bent toch net van de podcast? Wij zijn van de podcast. Oh, ja, en het is Sportcast. Ik wie zo goed in vorm. Die camera toch? Welke wat ik heb? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Wat wordt de uitslag van de openingswedstrijd van het WK van dit jaar? Als je hem dat weten, dan moet je hem even aan ons mailen. sport@omroepfriesland.nl. Welke wedstrijd? Qatar-Ecuador. En wat kun je winnen? En wat kun je winnen? Qatar-Ecuador. Deze. De beker. Prachtig mooie. Limited edition. Met groot oor. Ja, de cup met het grote eer. Jongens,
Tik het dat het is. We binden wel terug. Ja, lekker man. Maak je hem dankzij Geert, Roelof, Andor. Alsjeblieft. En Nijwieken. Oh nee, dit is mijn vakantie. Ik ga vakantie draaien. Fijne vakantie. Dus wij zijn er altijd, maar... Roelof is er net. Hebben we Nijwieken ook wat? Nog? Ja, Doe heeft een plaatje draaien. De Bitcoin. Ja, en dan, berichtjes lezen. Berichtjes lezen. Vanuit de queue. En ook is dat redering. Ja, het redering. Oké jongens. Staat er meer die voetbalquiz in de scooters? Hartstikke leuk. Stiek op, Jan. Komende maandje, ben we er weer. On top. Dag.